Meer dan 10 jaar heeft het geduurd, maar de proef met de legale wiet gaat in Heerlen en Maastricht binnenkort dan toch starten. Over 10 dagen verkopen de coffeeshops in die twee steden alleen nog wiet die door de staat is geproduceerd. Daarmee wil de overheid onderzoeken of ze een eind kunnen maken aan het gedoogbeleid en wiet helemaal kunnen legaliseren. We gaan naar verslaggever Frank Monen in Heerlen. Ja, Frank, wat verandert er nu concreet voor de coffeeshophouders? Nou, in het begin Maarten nog niet heel erg veel, want er is een overgangsfase afgesproken tot september. In die overgangsfase mag hij dus ook nog de illegale wiet verkopen die via de achterdeur binnenkomt. Daarnaast verkoopt hij natuurlijk ook die staatswiet die op 10 plekken in Nederland wordt geproduceerd. Beide dus kan, maar vanaf september is het de bedoeling dat hij alleen nog die staatswiet verkoopt. Dat geldt dus voor al die coffeeshophouders die meedoen aan de pilot. Ja, we zeiden het net al, het heeft lang geduurd voordat Heerlen groen licht kreeg voor de proef. Hoe kan dat het zo lang duurde? Ja, dat heeft alles te maken met de politieke besluitvorming. Die is erg traag geweest op dit gebied. Het gaat natuurlijk ook om een omstreden onderwerp waar veel kabinetten zich over hebben gebogen. Uiteindelijk is dit eruit gekomen. Komt er dus die proef die 4 jaar gaat duren. Die gaat dus in Heerlen en Maastricht plaatsvinden. Maar we hebben ook gezien vorig jaar al dat die proef in Breda en Tilburg is begonnen. En in Breda is Paul de Pla de burgemeester. En de Pla was eerder hier in Heerlen burgemeester. En hij was al een groot voorstander van deze pilot. Daar is hij dan, de eerste schone cannabis. Historisch moment. Fantastisch, hè? Al in de gemeente Heerlen kwam ik erachter samen met de gemeenteraad dat het huidige systeem failliet is. Want hoe kan nou een systeem bestaan waar je wel mag kopen bij een koffieshop? De koffieshop mag wel verkopen, maar de productie, dat mag niet. Dat is ongeveer hetzelfde als je wel bier mag kopen. Je mag wel bier verkopen, maar bier mag niet geproduceerd worden. Dan weet je één ding zeker, dan ontstaat er morgen nog een illegale brouwerij. En illegale brouwerijen worden gedomineerd door de georganiseerde criminaliteit. Frank, dan nog even voor de klanten. Wat verandert er daar precies voor? Nou, eigenlijk ook niet heel erg veel. Alleen weet hij wel dat de wiet die hij straks gaat kopen bij die coffeeshophouders die meedoen, dat schone en veilige wiet is. Die is gecontroleerd door de staat. Die is eigenlijk mede door de staat ook geproduceerd. Die is dus wat dat betreft oké. Maar het moet natuurlijk ook betekenen dat de illegale straathandel van softdrugs en ook harddrugs wordt aangepakt. Dat is het uiteindelijke doel. De pilot gaat 4 jaar duren. In totaal doen 10 gemeentes mee, onder wie dus Heerlen en Maastricht. Frank Monen vanuit Heerlen, dankjewel.